Nou, nee, dit is dit ook is graag. wel- Dus we moeten even omdenken, hè? Oh, Jo. Ja. Imagine Dragons and Thunder. Afknikken, hoe gaat het? ja best. Ja? Binnen alle gasten binnen? Nee, de sterrenfabriek is er nog net. Dat Oh. moet nog even gebeuren. Skaat op water, hebben we met die binnen oefeningen net volgens mij, hè? Skaat op waar, die gaat heel wat bij hun. Ja, Ja. die staan er verderop te oefenen. Ja, dat is wel een heel Dat wordt nou even gesjouwd naar je binnen. met spullen. klaar zimbel binnenkomt, dus dat wordt dan nog Ja. wat in de studio. Wij gaan het redden. Brek je vlekje. Hey, Willem. Doe weet je mij Dank een je, reden. dank je. De Westereen. De Westerijn. Wat zullen we De barren? Westerijn. Nou, dit is het dorpsfeest, hè? Best net bij de optocht, Westjuster. Nee, ik hier wat oren drokken. Ah, nou, dat is zo snel. Nou, die cameraman, die staat weer heel mooi. Maar mooi. In de Westerijn is het stratenfest. Het is straks niet helemaal fit met die microfoon. hè? Oh, sorry. Ja, maar in de Westerijn is het stratenfestival. Oké, en wat zal er al gebeuren op Dus voor streden? de eerste keer, hè? Voor Ja. de eerste editie, ja, had Wessel de Roos en de andere organisaties al je regelen. En er zijn al je bands van al je verschillende genres, van rock'n'roll, blues tot Hoenkalawampi. Dat is wat nice, hè? Dat is Ja, dat is oud-Hollands, heel een nice. beetje Fries. Ja, ja. Nou, en er is echt van alles. Dus van al je spultjes, er is luchtkussen, er is bubbelvoetbal, dus de kist ook nog een mooi los. Er is ambachtsmarkt. Denk je wat voor jou? Nou, En er is ook bazaar, ja. Oké. En hak uit een hele betrouwbare bron, Tekken van de Meer, die doet de bazaar. oh, fantastisch. En wat gist doe dit man? Ik ga vloggen. Oh, doe eens vloggen. Ja, en ik dan een beetje, wat sto dan eigenlijk dan door? Een beetje presenteren op die podium. Beetje in de nekken kletsen. Een beetje uit de nek kletsen, ja. Want ja. Ja, doe komst dan, als du daar bent, dan gaat het wel eens mis, hè? Dus ja, dan moet ik rennen. Doe het maar, ja. Oké. Ja, hoor, je hebt Nee, het maar, van- mooi, Goed, dus in de van wedstrijd. hoe laat? Met mensen kinderwijzen? Nou, van nou in uren toch? Ja, nee, dat wist ik niet. Ja, dan gaat ver in het centrum in de Westerijn, je kunt al je wel vinden. Ja. En ik zou zeggen gewoon, al je komen. Dit is echt live muziek, fjouwe podia's. Ja, Ja. live, echt al je live. In het centrum van de Westereen. In het centrum van de Westerijn, al je komen. Dankjewel Willem. Brek je vleesje. Hey Willem, Ja. Tja, ik ga je nou wat steen. Ja, die hier, die sterren, had ik al eens in de Ah. filmpjes. We maken net het Christelijk Metal Festival via, hè? Nee, daarom.